Goeiemorgen. Joet ben ik met de Tjitsvlag Fruittour in Veewarden op basisschool. Voor mij gaan ze wel senior. Joe! Tijrips, altijd handig. En ik zet dit nou even mooi voor het werkje. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik heer je vandaag net 2 bandjes met 3, want waar had je koest? Lois! Zaken is al de squallen en dit strafvarmke zullen ze naar de peuter. Maar wat heb je mooie jurkjes hoor. Want het wordt je het heel mooi waar, hè? Nou, ik zal deze vrouw even naar de peuter brengen. En wat gaat tante Tiff joet? Ik ga joet mijn fruittour. Eerst in Veewarden, dus dat is een soort van haast een thuiswedstrijd. Dat is allemaal hoeken. Pak gauw je tasjes. Dien tas mij. Dien tas mij. Gaan we naar de auto, jongens. Dan gaan we op naar de peuter en daarna had ik dus fruittour. Doe maar aan bij squallen, hier in de auto met de dag lezen. Ik zou zeggen via het abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Kom op, vrouwje. Nou, de vrouwje binnen squallen. En ik zal op naar Veewarden. Maar wat is dat prachtig, die vrouw, die Sabeel. Qua Lois, die verneemt net, die huppelt mooi bij. Dus wie wel heel gezellig. Die had vandaag bij Slipmaker aan het teljet. Dus juist daar gaan we nog leuk even maar zo aan eten. En even nog een Jonas nog even op de trampoline. Dus een lietse moeite en een groot geluk. Ik vind het altijd leuk ook dwangkinderen. Oorzom kinderen ben ik altijd herkoezen. Dus zeg maar wat mooi zo met rooien. Ja, ik had de gitaar mee, het fruit, de kaartjes, de tattoos. Dus ik ben er klaar voor. Goeiemorgen. Joet ben ik met de Tjitsvlag Fruittour in Veewarden op basisschool. Teun de Vries. En jongens, wat hier ik een pech net. Ik kwam hier eerst op binnen. Wat gebeurde er toen? Ik stroekelen en alle mandarijn voel je door de vlier, hè? Nou wie ik wel nieuwsgierig, want wie had het wat over fruit, maar wat is nou je favoriete fruit? Wat vind je het allerlekkerst? Eerdbeien, ja? Appel? Oh, mango, dat is echt mijn favoriete fruit. Hey, Kwartlien, had ik een versje maken over fruit en ik had de gitaar mee. Vind je dat misschien ook leuk om die even speling even hier? Ja! Zullen we dat doen? En wist, als ik aan ze naar voort ben, dan zei ze een juf, hey juf, er is echt nog een videoclip van fruit. Misschien kunnen we die ook nog wel even zien. We gaan een hele mooie videoclip erbij maken. Zal ik hem eerst even op een gitaar spelen? Ja. Dat doe ik. Een paardappel, mandarijn, komkommer of banaan. Een bij, perzik en meloen. Een paprika of citroen. A few moments later. Ik weet wat. Het gaat juf even nederig. Juf, hoeveel vingers had juf? Hoeveel vingers had juf, denk je? Zullen we zien dat het 10 verschillende soorten groenten betekenen? Dus juf had eerst 0 vingers. 0. Oké. Alle je verschillende soorten groenten. Waar weet iets? Dat is een fruit, een groente. Wat krijg je jongens? Groente, ja. Ja, heel goed. Ja. Sla. Broccoli. Bloemkool. Uien. Ja, natuurlijk. Ja, zeker. Courgette. Riappel. Komkommer. Rode bieten. Tomaat. Wauw, applausje voor jezelf. Wow, supergoed. Supergoed. Hey jongens, wat superleuk dat ik je bij hem komen mocht om fruit te brengen en om wat te vertellen over de vlag. Misschien is het leuk als we nog even met z'n allen op een foto gaan. Vind je dat leuk? Ja. Zullen we nog een foto maken en dan ga ik daarna weer verder. Want dan zie ik je alleen maar een mooi plakje en dan kom ik weer bij hem staan. En de stoel op een foto komt als jij zit en gast. Hey, dat wordt lastig. Is dit, ja, kom ik aan een keer achter staan. Kom ik een keer vader een keer achter. Ja, maar samen wie? Ja, en dan ben je toe kom heen, hè? En waar is juf? Je show je de wiek. Hey jongens, een dikke high five en dan nog een keer, hè? Go toppers! Nou, ik ben weer thuis. Ik ga me snel even verklaren, want nou ja, je moet al je dingen tillen en sjouwen en verplaatsen. Dus dan word ik smarig. Dus ik denk maar even een wat nader shirt aan. En dan zal ik nou gauw naar de theatertuin. Zie ik nog een bakje koffie scoren, Kim. Beestjes maar nog even eten. En dan even wat dingen van de theatertuin kleermaatjes. Nou, bakje koffie holen. Dus vol energie. En bij Klaasje hier nog wat lekkers voor de beestjes.
Je me yes al. Voor mij was senior. Joe! Goeiemorgen. Gouden toppers. Ik ga lekker zwemmen. Nom, nom, nom. Nou, lekker iets en drinken, jongens. Maar we zijn zo goed op dit, meiden, jonkies. Echt super. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Lekker eten. Schatjes. Zo, het vee klaar. Dan zal ik nou even inspireren in het theater doen. Even wat dingetjes van Salderhelje. En even wat Himmelia. Dus een krietboordje mag ik even schreeuwen. Nou, lekker leuk. Nou, we houden heel wat taringingsdingen. We hebben nog wat potjes. Met kjeskes voor op de steentafels en tafels. Dus ik heb nu de autosuite kan ik er zo heen brengen. Maar ik zal nou eerst even om lekkere broodjes en eelderwits kwallen hellen. Want anders ben ik daar aan te let. En dan laat ik je maar wel eens zien hoe mooi het wordt. Want het wordt weer een heel oor opstelling. Dus dat is wel leuk om te zien. Maar dit hak. Hoppatee. Even een broodje hellen en eelder ophellen. Nou, maar je misschien al je lekkere broodjes. En ik voel nog een leuk blomken voor bij mijn thuis op de tuintafel. En ik had ook nog hier een helft van tante Detty, want die is Joodje. Dus daar wil ik eigenlijk van mee. Je krijgt hem op het hoekje zien. Nou, altijd leuk iets verboeten op de tuintafel of zo wat. Dus daar wil ik eigenlijk van mee die ik nog in op het hoekje zien. Als Ildo een beetje op die het wekker is. Dus dat. Ik zal op naar de peuter, want Ildo komt zo uit. Zo Ildo, ben we hier bezig. Even wat lampjes. Mag ik nog even vastzetten. En dan hebben we hier 2 tafeltjes. Zullen we zien wat er is? Doei. Doei Heid. Hij gaat weer aan het werk, schat. Ballen eten, dan moet hij weer aan het werk. Zie, hier 2 tafeltjes met mooie bloempjes erop. Geel. Hier even verder, shit. Shit, tante Ilse en mem hebben hier ook een beginnetje gemaakt. Maar shit. Mooi doek eromheen. Met er nog bloempjes op. Hier kunnen ze lekker banen. Fikjes stoken. Kunnen meestal mooi omheen zitten. En gezellig, toch? Nou, en daar gaan ze trouwen en dan kan het publiek daar op tribunes zitten. Dus weer van een hele andere kant. Nou, en dan hebben we hier nog een tent. Kunnen ze dan stingen. Jachtjes er nog in. Prikkabel. Zo wat. Nou, dan breng ik eerst Ildo op bedje. Wat aast. Doei. Doei. Wat zegt toe? Wat zegt toe? Liet en boef. Hoeke dakken, dat goest. Zo, joekelknuffel. Hallo. Die oren? Die eindje? Ja. Dan is het bed echt vol. Tja. Eindje zit er nog in. Zetten we die hier dan? Oh, is het wel heel vol. Zo, kan niet daar. Nou is het bed vol, ja? Dit is gewoon. Toetje. Lekker koesenpop. Lekker koesenpop. Die maakt aan. Die doet er dan mee, schat. Maar na je batterij zien, maar ik heb hem net zo goed bij. Ik heb wel lekker maar die kroepen. Die jongen, die kan wel aan. Die kan wel aan. Ja, ik ken het ons. Schat, dat er dan mee. Zo, hier is het poortje. Dat er dan mee. Op. Zo. Op. Jammer, hè? Nou, was lekker sliep, jong. Hey, tot vanmiddag, schat. Lekker koessen. Doei, doei. Ja, aanstaat aan het eerste koessen. Lekker sliepen. Ja. Doei, doei. Ja. Ja, hij heeft er met mij koessen. Weet maar weer. Ik zal even aan het opruimen, even een wasje draaien. En dan aanstaan nog krijgt even wat in het theatertuin aan. En dat Ilde dan wekker is op met dat bed. Maar eerst even hier in de hoezenslag. Zo, baby voor mij. Tijrips, altijd handig. En ik zal dit nou even mooi voor het werkje. We hadden 2 lampjes hierop hangen, maar nou, die kabels hingen hier al in op het brullen. Dus dat zet ik al hier even wat netjes er bevestigen. Tijrips, saving the day. Nou, en maak je even zien, alle je mooie witte hoezen erom. Ilse drukt aan met de bloempjes overal. Komen er nog kerstjes bij er, Ilse? Ja, en nuutjes. En nuutjes? Oh, nom, nom, nom. Wat een feest. Als zal ik wel eens even van die kerstjes hierin doen? Van die op batterij? Ja. Ja, dat ken ik wel. Alles vult.
deze size nog even opladen. Dan kan het al direct te plak. Wordt gezellig net. Ildo is weer van bed. We nemen de kaartjes mee. Hier vind je de briefbus en hier van tante Detty, hè? Ik ga hem even omklaaien. Deze. Die want hij in de briefbus. Ja. Ja. Hey, en heb je beide een blomkenjurk, hoor? Ja. Zullen we een rondje draaien? Wauw. En men had ook nog blomkes van tante Detty. Die is Tim Boeten, maar we net 40. Nog een cadeautje van tante Detty, mooie blomkes. Nemen we die ook mee? Ja? Die is Tim Boeten, ja. Nou, wij zullen naar de jidje van tante Detty. Ik heb van de morgen op de Teun de Vrieskwallen geweest in Verwoorden. Daarna hebben we druk dwaan geweest in de theatertuin. We hebben even een lekker broodje eten. Ilde weer uit de peuter hellen. Ilde had nog een lekker koest en we hadden de laatste dingetjes nog even wat kleed zetten. En nu zijn we naar de jidje van tante Detty. Hé jongens, wij zullen sissen. Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je. Zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill te downloaden van die tablet. Ervoor. Want na je chitvlog.